Wij gaan gemiddeld op een dag, als we helemaal vol zitten, dan hebben we 400 bezoekers. En wat er meer waar voorspeld is? Heel min waar. 30. Ik kan me zo voorstellen op een drukke zomerdag dat je dan echt in de zomervakantie zo rond de 2000 bezoekers zou kunnen zitten. En op het moment dat men voorspelt dat er heel veel regen gaat vallen, dan kan maar zo de bezoekersaantal in één keer rond de 500 bezoekers zitten. Dus dat is nogal een verschil. Het zit de recreatiesector dwars dat er de laatste dagen een soort ruimwetter voorspeld is. Wist tot op die dagen in Harrenparken betierden mooi waar is. Ik vind vandaag echt een perfect voorbeeld. Ze hadden voor vandaag ontzettend veel regen voorspeld. Nou goed, het zal misschien wel ergens in Nederland vallen, maar hier in Akersloot of Friesland zie ik het niet terug. En als de berichten min binnen, dan komt men net. De kritiek is rjochten op de waarman. Pistenpark Aquazoo in Ljouwert en het Chameleondwarp in Terhenne vinden dat de waarsvoorspellings preciezer kennen. Het kan dus wezen dat je zegt, jongens, in het noordwesten de buien. En dan komt die bui wel in Zuid-Bierum, maar die komt even net in Frinsit. Ja, maar dat is, kijk vorig jaar met de visserijdagen in Haas. En in het centrum helemaal droeg mijn zinnen. En bij mij voelde de haalsteen de ondertaan. Ja, dat kun je nooit ondervangen. Het Chameleondwarp had een aantal ideeën voor specifiekere wapenjochten. En het is denk ik wel goed als er meer op locatie voorspeld wordt. Zodat mensen een beter idee hebben wat voor waar ze verwachten kunnen. Vorig jaar heb ik al gezegd van jongens, we moeten uiteindelijk op een stroomware hebben. Dus dat is hoe de stroom zinkt is, hoe het water is. En we komen binnenkort maar een recreatie hebben. Dus dat we het al nog die. Dan ben we vorig jaar al begonnen te bouwen. En dan kiest per plakje best in die regio hoe het waar wordt. En het zou mooi zijn dat ook een weerman, dat hij zijn voorspelling, al klopt er net, dat hij daarbij stelt. En dat hij hem up-to-date maakt het voor hoe het is. Wij passen hem 2 keer per dag. 2 keer voor de korte termijn en 2 keer voor de lange termijn. Ja, en meer kist het dan en dan komen er geen grote verschillen meer in.